Dit is Nyunsu Fusranang. Escalatie binnen EBS-directie. RVC roept Leo Brunswijk ter verantwoording. Grassalco draait niet op winst. Geen geld zonder te werken. Rechter prikte door salarissprookje Afonsua. Pakito, binnenkort ga ik mijn RVC-salaris aan Suriname wijzen. Ex-SPSB-directeur Ginmardo Kromosuto en Anwar Hassankan voorlopig op vrije voeten. Economische groei en verbeterde overheidsfinanciën in Suriname, zegt Wijnerman. AZP onder verscherpt toezicht van nieuwe RVC. Greenheart Gold boekt positieve onderzoeksresultaten op concessiegebieden in Suriname. Contract met TMS Global rechtsgeldig tot stand gekomen en bindend voor partijen. Het moment dat Monché Atompai een product van een staatsbedrijf naar zichzelf liet vernoemen, wist ik dat er wat draden daar los waren, aldus Lal Mahomet. Motie over SZF en RZW unaniem aangenomen met 31 stemmen. Rusland gewoon accountantskantoor inschakelen om zaak bij SZF tot de bodem uit te zoeken. Assembleevoorzitter Hof bereid te kijken naar rationalisering, geldelijke voorzieningen, rechterlijke macht. Abrahams tegen president hard optreden tegen wie idealen 25 februari beschamen. CARICOM agenda versus revolutie herdenking. Kiest Simons voor natie boven partij. Spanningen binnen de top van NV Energiebedrijven Suriname, EBS, zijn toegenomen. De Raad van Commissarissen, RVC, heeft gereageerd op een brief van directeur Leo Brunswijk over de situatie binnen de directie. De RVC stelt dat het gedrag van Brunswijk leidt tot een onhoudbare situatie, met een hoogtepunt van escalatie op 16 februari 2026. Er vinden momenteel geen directieoverleggen plaats. Brunswijk krijgt de kans om uiterlijk 4 maart 2026 schriftelijk te reageren. Ook adviseert de RVC om de huidige taakverdeling binnen de directie op te schorten en besluiten door de meerderheid te laten nemen. Verder moeten de werkzaamheden van M. Eindhoven en S. Geerlings worden onderbroken en moet er snel een vergadering met HRM plaatsvinden om personeelskwesties aan te pakken. De informatiestroom via het directiesecretariaat moet worden geëvalueerd. De brief is ondertekend door Dijn Linger. Grassalco is volgens een onafhankelijk onderzoek juridisch geen eigenaar van GuiSure in Guyana, ondanks de officiële opening van het bedrijf in mei 2025. Dit project werd gepresenteerd als een belangrijke internationale uitbreiding, maar het onderzoek wijst op ernstige problemen. Er zijn geen documenten gevonden die bevestigen dat de Raad van Commissarissen goedkeuring gaf voor de oprichting van GuiSure, dat in feite als een zelfstandige onderneming is geregistreerd. Financieel gezien heeft Grassalco veel meer uitgegeven, 9 miljoen Amerikaanse dollar, dan het heeft verdiend. 2 miljoen Amerikaanse dollar, voornamelijk voor logistiek en transport. Het rapport toont ook aan dat er geen businessplan of risicoanalyse is gemaakt voor de investering in GuiSure. Wesley Rosenhout, directeur van Grassalco, is ook aandeelhouder van GuiSure en werd op non-actief gesteld om het onderzoek niet te beïnvloeden. 3 jaar lang ontving Silvana Afonsua salaris zonder zichtbare werkverplichtingen. Na haar verkiezingsverlies in mei 2020 kwam ze op de loonlijst van het ministerie van Volksgezondheid zonder een duidelijke functie of werkplek. Ondanks dat er geen structurele arbeid verricht werd van juni 2020 tot begin 2023, ontving ze nog steeds salaris. In maart 2023 stopte het ministerie met betalen, wat leidde tot een rechtszaak. Afonsua eiste achterstallig loon en doorbetaling. Maar de rechter oordeelde dat ze niet voldoende bewijs had geleverd van haar bereidheid om te werken. Het resultaat was geen loon, geen doorbetaling en de kosten van het proces moesten worden gedragen door Afonsua. NDP'er Stefano Pakito Biervliet
wil zijn salaris als lid van de Raad van Commissarissen van de Maritieme Autoriteit Suriname binnenkort onthullen, hoewel hij dat normaal gesproken confidentieel houdt. Hij verwacht een bedrag tussen de 20.000 en 35.000 Surinaamse gulden, maar heeft nog niet ontvangen. Zijn benoeming heeft kritiek gekregen omdat sommige critici stellen dat hij zonder de juiste ervaring is aangesteld. Pakitau verwees naar zijn ervaring in de vissector, maar zegt nu dat dat een grap was. Hij staat open voor kritiek en wil zijn waarde bewijzen als RVC-lid met 13 jaar ervaring in het belang van Suriname. De voormalige directeur van de Surinaamse Postspaarbank, Ginmardo Kromosuto, en medeverdachte Anwar Hassankan zijn op 28 februari 2026 door de rechter voorlopig vrijgelaten op humanitaire gronden. Dit besluit volgde op een verzoek van de verdediging. Kromosuto had een persoonlijke brief aan de rechter geschreven over zijn omstandigheden, wat leidde tot aanvullende vragen van de rechter tijdens de zitting. De vrijlating heeft strikte voorwaarden. Ze moeten alle rechtszittingen bijwonen en mogen Suriname niet verlaten zonder toestemming. De strafzaak tegen hen gaat echter door met de volgende zitting gepland op 18 maart. Minister Adeleen Weinerman van Financiën en Planning heeft aangekondigd dat van de recent uitgebreide staatsobligatie van 265 miljoen Amerikaanse dollar, ongeveer 180 miljoen Amerikaanse dollar zal worden gebruikt voor sociale en economische projecten. Aan het begin van de regering, van het aantreden van deze regering, zaten wij natuurlijk met wat stukje onduidelijkheid ten aanzien van onze staatsschuld. De wet was een beetje onduidelijk en in dat kader hebben wij toen, in samenwerking met het parlement, geprobeerd de wet op de staatsschuld wat meer duidelijkheid te brengen. En daarom is er een ruimte kunnen creëren voor 2026 en dan straks ook voor 2027. Okay. Ik mag u natuurlijk ook direct vermelden, dus dat aan het eind van 2025 onze wettelijke schuldratio dan gestegen is naar 129,6%. We hebben recentelijk, dat is met SLAS, kan ik u aangeven dat wij als regering, en dat is de datum gisteren was 26 februari, ja. Gisteren 26 februari hebben wij weer een aanvullende obligatielening gesloten met dezelfde investeerders waarmee we al bezig waren geweest. En de reden hiervoor, waarom we terug zijn gegaan, had eigenlijk allemaal te maken met het feit dat we op een gegeven moment wel zaten met een aantal prioriteiten die we moesten stellen voor deze komende periode. Een aantal projecten in de sociale sfeer. Toch niet alleen in de sociale sfeer, sociale sector, laat me het heel goed zeggen, de sociale sector, die heel van belang waren, hebben wij dan besloten een van de obligaties, die van 2035, de 10-jarige, even uit te breiden met nog een bedrag van 265 miljoen, welke ons dan in de gelegenheid stelt om deze sociale projecten versneld te kunnen uitvoeren. Deze middelen, die we gisteren al reeds, mag ik vermelden, gestort hebben kunnen krijgen. Maar die komen natuurlijk op een speciale rekening. Toch, het zijn geen middelen die we gaan gebruiken om consumptief uit te geven. Die zijn geëermaren. Maar die mogen we ook niet consumptief uitgeven. Die zijn geëermaren. En er zijn gebieden vastgesteld waar we deze middelen aan kunnen uitgeven. Ik ga u die zo voorhouden. De gezondheidszorg. We praten over de gezondheidszorg. En daar heeft te maken met ziekenhuizen, de eerste lijnverzorgingen en etc. Het beschikbaar maken van essentiële middelen, medicijnen. Verder kijken we naar het onderwijs. Dan heeft het ook te maken met de renovatie van scholen, van sanitaire voorzieningen. En ook een digitale ondersteuning. Want digitalisering is ook een van onze prioriteitsgebieden. En dit ligt dan ook in dit kader. Deze middelen die wij nu hebben kunnen vergaren, zal ook gebruikt worden om onze digitalisering op te starten.
Verder ook wat energie- en basisvoorzieningen voor zorginstellingen, scholen en drinkwatersystemen. Dat zit ook in deze geëarmarkte projecten. Daarnaast hebben we ook nog landbouw en voedselzekerheid. Een versterking van agroverwerking daarvoor. De midden- en kleinbedrijven, de MKB's zoals we die kennen. Om ze ook wat een programma voor startende ondernemers, jongeren te stellen. Er is ook een programma voor bouwrijpe kavels en jeugdontwikkeling. Deze zijn de projecten die we hebben geëarmarkt om met deze middelen die we hebben kunnen vergaren te kunnen betalen. Daarnaast wordt er ook een deel van de middelen beschikbaar gesteld om een laatste groep van onze commerciële creditors, de zogenaamde crediteuren, die vallen onder de Paris Club, ook af te betalen. We willen aangeven dat we deze middelen die we hebben, nogmaals, ik benadruk het nogmaals, deze middelen zijn niet voor consumptieve doeleinden, maar specifiek voor deze geëarmarkte projecten. En we gaan die ook transparant besteden. En natuurlijk hebben wij, zoals we dat hebben afgesproken met de investors die hebben geïnvesteerd. Ja. Mag u vertellen, het is weer hetzelfde geweest. We zijn weer op de kapitaalmarkt gegaan. Het is een uitbreiding met een aantal investors die hebben, waar we natuurlijk onze case moesten voorhouden. En ze zijn geïnteresseerd geweest en ze zijn bereid geweest om de middelen. We hebben meer dan de middelen, meer dan wat wij hebben gevraagd, hebben aangeboden gekregen. Maar uiteindelijk hadden we dat niet nodig. En we gaan ook niet zo onbeheerst lenen. We hadden een focus wat wij nodig hadden. En dat hebben wij ook mogen binnenkrijgen. Tot slot wil ik u aangeven dat de koers van het ministerie en eigenlijk de regering nog steeds is berust op 3 pijlers voor ons. Dus nog steeds we kijken naar de macro-economische stabiliteit, onze economische diversificatie en de versterking van onze instituten. De minister benadrukt dat de investeringen noodzakelijk zijn om de sociale sector te versterken voor de verwachte olieinkomsten vanaf 2028. De nieuwe Raad van Commissarissen RVC is officieel geïnstalleerd om toezicht te houden op het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, AZP. Minister André Mizikaba benadrukt dat goed toezicht belangrijk is voor de ontwikkeling van het ziekenhuis. Deze RVC krijgt een grote opdracht. Als ik kijk naar de deskundigheid en de ervaring, en we moeten de coalitie dan bedanken dat ze erin geslaagd zijn om dit gezelschap samen te brengen, dan ben ik niet bang. Ik ben er overtuigd dat je het aan kan. En we kijken uit, zij het over 2 weken, 3 weken, naar uw eerste oriëntatie, zodat we van daaruit verder kunnen gaan. Voorzitter Cleopatra Jesurun legt de nadruk op transparantie en het serieus nemen van klachten. Belangrijke aandachtspunten zijn lange wachttijden en toegankelijkheid van zorg. De RVC heeft geen uitvoerende rol, maar werkt samen met de directie aan verbeteringen. Er wordt gekeken naar knelpunten zoals het gebruik van operatiekamers. Minister Mizikaba heeft vertrouwen in de bijdrage van de RVC aan de publieke gezondheidszorg in Suriname. Greenheart Gold Incorporation heeft nieuwe ontdekkingen aangekondigd bij haar projecten IGAP en Tosso Creek in Suriname. Bij IGAP zijn 2 nieuwe goudgebieden ontdekt, Kula West en Kula East. De resultaten van greppelmetingen bij Tosso Creek zijn veelbelovend, wat het potentieel van het project bevestigt. Het bedrijf heeft uitgebreid onderzoek gedaan en 5 doelgebieden afgebakend, waaronder Lemon Tree en Samansu in het zuiden. In de tweede helft van 2025 werd de focus verlegd naar de noordelijke gebieden Kula en Cannibal Creek.
Greenheart Gold plant de mobilisatie van een diamantboorinstallatie naar IGAP eind eerste kwartaal 2026. Bij Tosso Creek zijn veel goudanomalieën gevonden en een boorprogramma staat voor het tweede kwartaal van 2026 gepland. De projecten zijn onderdeel van de strategie om goudontdekkingen in de regio uit te breiden. Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid bevestigt dat hij gebonden is aan de managementovereenkomst tussen het regionaal ziekenhuis Wanica en TMS Global. De overeenkomst kan alleen beëindigd worden volgens de voorwaarden van het contract en bij voorkeur in overleg. Misikaba benadrukt dat de overeenkomst rechtsgeldig en bindend is en dat het contract waarborgen bevat tegen willekeurige beëindiging en specifieke voorwaarden voor opzegging. Hij is echter niet tevreden met de overeenkomst omdat 3 belangrijke afdelingen zijn uitbesteed. Ondanks zijn bezorgdheid over de inhoud van het contract kan hij juridisch gezien niet eenzijdig ingrijpen. Hij heeft besloten om in gesprek te gaan met TMS Global om een eventuele oplossing te vinden en nodigt hen binnenkort uit voor overleg. Voor parlementariër Hakeem Lalmohamed is het niet verrassend dat Monché Atompai, de uit ongenade gevallen directeur van de melkcentrale, verwikkeld is in een schandaal over een contract bij het Staatsziekenfonds. Atompai heeft een product Monchemel naar zichzelf vernoemd, wat Lalmohamed als een probleem ziet. Hij vraagt zich af hoe Atompai, die een voltijdse functie heeft, ook extra uren kan werken bij het SZF. Volgens hem verpesten dit soort mensen de situatie in Suriname. Lalmohamed pleit voor de aanstelling van beter gekwalificeerde personen en wijst op het grote aantal afgestudeerden dat werk zoekt. Hij vraagt zich af of president Simons ook integriteit in de benoemingen hanteert en dringt aan op betere uitvoering van de beleidsvisie. Met de unanieme aanname van de motie geeft het parlement een duidelijk signaal af dat transparantie, financiële discipline en goed bestuur in de zorgsector prioriteit moeten krijgen. De Nationale Assemblée heeft unaniem een motie aangenomen over het Staatsziekenfonds, de melkcentrale Paramaribo en het regionaal ziekenhuis Wanica. De motie is ingediend naar aanleiding van vragen van assembleeleden aan de regering. Minister André Misikaba gaf uitgebreide antwoorden en overhandigde documenten. De motie benadrukt dat de overheid moet zorgen voor transparantie en goed beheer van publieke middelen. De Assemblée vraagt de regering om binnen 30 dagen een schriftelijk rapport te geven over de financiële situatie van het SZF en effectieve controlemechanismen in te stellen. Ook moet er aandacht zijn voor goede governance en moeten onterecht ingehouden premies tijdig worden afgedragen. Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid zegt dat de directeur van het Staatsziekenfonds, SZF, geen contracten mag sluiten zonder toestemming van de Raad van Commissarissen, RVC. Recent verschenen documenten tonen aan dat de directeur mogelijk buiten zijn bevoegdheden heeft gehandeld. Misikaba meldt dat alle betalingen zijn stopgezet. Wat ik heb aangegeven, en u kunt teruggaan bij de installatie van al de besturen en RVC's, heb ik aangegeven. Deze minister zal alle RVC's en besturen 3 tot 4 keer in het jaar laten komen. Wat wij hebben gehad in de afgelopen periode, er wordt een RVC ingesteld of een bestuur en die wordt gelaten. Na 5 jaar weer. Dat gaan we niet doen. We gaan de mensen periodiek laten komen, omdat de besturen en de RVC's, die zijn de ogen, de handen, de voeten van de minister / de regering op de werkplek. En dat betekent dus dat als ze toezicht hebben gehouden, dat ze moeten rapporteren over wat hebben ze gezien. Ik geef aan, nogmaals, in de case SZF. Een nieuw bestuur is ingesteld. Ik heb een gesprek met hun gehad na 3 weken, 2,5, 3 weken. En daar begon de bal te rollen, doordat ze verantwoording hebben afgelegd bij de minister. Dus dat is de manier hoe wij gaan werken. Ten aanzien van het SZF
Het nieuw bestuur heeft als opdracht gekregen bij de installatie. Kijkt u naar alle documentatie, procuratieregeling, kijkt u naar directieregeling, kijkt u naar reglement van personeel. En in dat traject waren ze. Dus u begrijpt, met dit alles heb ik gevraagd dat men sneller gaat kijken. Er was wat documentatie, dus die moet geëvalueerd worden, kijken. Want dat zijn de zaken die nodig zijn om ervoor te zorgen dat er richtig wordt gewerkt bij zo'n bedrijf. De zaken die op straat liggen waren interne stukken, zijn interne stukken, die zijn helaas uitgelekt naar buiten. Jammer dat het zo is gegaan, maar we leven in Suriname, we weten dat dit kan gebeuren. Ook daar is er een onderzoek naar om te weten te komen maar hoe en via welk kanaal de dingen naar buiten zijn gegaan. Dus ik wacht de rapportage van het bestuur af, dan zal ik een besluit nemen ten aanzien van de directeur. En dan zullen we zien op basis van, want nu is er een onafhankelijke derde bezig. Die zal dan aangeven, er zijn strafrechtelijke zaken ertussen. En als er strafrechtelijke zaken ertussen zijn, dan zullen we die inderdaad deponeren te bestemde plekken. Meerdere personen hebben de president en de minister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid gewaarschuwd voor omstreden benoemingen bij het Staatsziekenfonds. De huidige leiding was ook al in de directie onder de regering Bouterse. Oud-minister Amar Ramadien wees op controversiële aanstellingen, met name die van de op non-actief gestelde algemeen directeur Rudrakant Umrao vanwege malversaties. Er is een intern onafhankelijk onderzoek ingesteld naar zijn handelen en hij mag de gebouwen en digitale systemen van het SZF niet betreden of contact opnemen met medewerkers. Faisal Baarn, adviseur van de president op het gebied van luchtvaart en maritiem, ontkent een lopend contract met het Staatsziekenfonds SZF. Hij zegt dat hij als juridisch consultant is aangesteld en er sinds december 2025 geen werkrelatie meer is. Baarn bevestigt dat hij geen 5-jarig contract heeft en dat hij niet meer dan $500 per maand verdient. Hij wijst op de onbezoldigde werkgroep voor de luchtvaartsector en zijn eerdere betrokkenheid bij het Centraal Hoofdstembureau. Hij benadrukt dat zijn werk zich richt op het verwijderen van Suriname van de EU-blacklist en de verbetering van de maritieme sector. Waarnemend president Gregory Rusland noemt de recente schandalen bij het Staatsziekenfonds SZF en de telecommunicatieautoriteit Suriname TAS onsmakelijk. Hij heeft president Jennifer Simons voorgesteld om een onafhankelijk onderzoek bij het SZF te laten uitvoeren in plaats van alleen het onderzoek door het stichtingsbestuur. Nou, ik moet zeggen dat wij inderdaad de afgelopen dagen, de afgelopen weken geconfronteerd zijn met informatie, welke als die natuurlijk de juiste informatie is, dat het een onsmakelijke situatie is. We hebben inderdaad informatie over de tas. Intussen heb ik begrepen dat de persoon zich heeft teruggetrokken. Wij denken dat die zaken volledig onderzocht moeten worden. Er spelen issues. En ik denk niet dat het direct te maken heeft met Melkcentrale, maar u bedoelt het aanverwant probleem met SZF. Er spelen daar issues. Welke we onder andere de afgelopen week, de afgelopen 2 weken, zijn komen horen vanuit verschillende kanten dat die spelen. U moet weten dat wat mijn persoonlijke positie is, en dat heb ik ook met de president besproken, is dat er een onafhankelijk onderzoek moet komen. Ik ben geen voorstander van een onderzoek door een RVC of mensen uit het bedrijf, omdat de mensen niet equipped zijn op een goede manier onderzoek te plegen en ons eigenlijk toch wel een handvat te geven om te weten hoe wij als regering op een goede manier kunnen handelen. Ik ben voorstander, autonome evaluatie. De klant, waarschijnlijk zal het de druk hebben. Het kan dat ik me vergis, maar ik ben zelfs voorstander van gewoon een accountantskantoor inschakelen, die voor ons tot de bottom de zaak gaat uitzoeken. En natuurlijk, wat mij betreft, kan het zijn dat er zaken zijn die spelen, die je kan goed praten op basis van besluiten die genomen zijn en procedures die gevolgd zijn.
maar die zeker niet stroken met het principe van goed bestuur. En op basis daarvan zeg ik, wij gaan niemand beschuldigen, we gaan de feiten moeten vastleggen op korte termijn. Het moet niet iets zijn van maanden, moet kort termijn, moet de zaak goed in kaart gebracht worden door ter zake deskundigen. En wat mij betreft moet de regering direct optreden, ongeacht wie de mensen zijn. Als er nou mensen zijn, zoals de president zou zeggen, al zijn het mijn eigen mensen, ik ga optreden als je in de fout gaat. En dat zal het beleid strak moeten zijn van de regering. En ik denk wat dat betreft heb ik goed overleg met de president daarover. En u hoeft zich geen zorgen te maken. De zaak wordt in kaart gebracht op dit moment. En wij zullen niet schromen om waar nodig besluiten te nemen, maatregelen te treffen die genomen moeten worden. Wat wij zeker niet gaan doen, is dat wij natuurlijk proberen en werken eraan om een beleid te voeren waarbij we dit land inderdaad op dit moment tot ontwikkeling kunnen brengen. We kunnen zo niet doorgaan om zaken toe te staan die gewoon niet door de beugel kunnen. Wij willen gaan naar een ontwikkelde situatie, een ontwikkelde samenleving. Wij gaan straks naar de andere situatie, oil en gas komt. Er komen middelen, die samenleving moet zich ontwikkelen. En we kunnen geen bakovelwinkel situaties handhaven. Dus, wat mij betreft, onderzoeken en gewoon de maatregelen nemen, hard optreden. Als natuurlijk er waar blijkt dat mensen in de fout zijn gegaan, zeker met staatsmiddelen. Rusland wil dat de regering direct optreedt, ongeacht wie betrokken is. President Simons heeft verklaard dat personen die in verband staan met de kwesties op ethische gronden niet kunnen blijven. Rusland steunt dit volledig. Krasalko is volgens een onafhankelijk onderzoek juridisch geen eigenaar van Guysure in Guyana, ondanks de officiële opening van het bedrijf in mei 2025. Dit project werd gepresenteerd als een belangrijke internationale uitbreiding, maar het onderzoek wijst op ernstige problemen. Er zijn geen documenten gevonden die bevestigen dat de Raad van Commissarissen goedkeuring gaf voor de oprichting van Guysure, dat in feite als een zelfstandige onderneming is geregistreerd. Financieel gezien heeft Krasalko veel meer uitgegeven, 9 miljoen Amerikaanse dollar, dan het heeft verdiend. 2 miljoen Amerikaanse dollar, voornamelijk voor logistiek en transport. Het rapport toont ook aan dat er geen businessplan of risicoanalyse is gemaakt voor de investering in Guysure. Wesley Rosenhout, directeur van Krasalko, is ook aandeelhouder van Guysure en werd op non-actief gesteld om het onderzoek niet te beïnvloeden. Assembleevoorzitter Ashwin Adin heeft gesproken met het Hof van Justitie over geldelijke voorzieningen in de rechterlijke macht. Er is bereidheid om deze voorzieningen te rationaliseren. Adin heeft een gesprek gehad met de president van het Hof, Ivan Rasulbaks, en een brief van hem ontvangen. Hij benadrukt dat elk lid van DNA initiatieven kan nemen en dat hij in kleinere groepen zal overleggen met het Hof over voorstellen. Adin wil voorkomen dat twee trajecten door elkaar lopen: de modernisering van de rechterlijke macht en de geldelijke voorzieningen. Beide onderwerpen worden apart behandeld. Ook de begroting van 2026 staat op de agenda. Het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid heeft een update gegeven over de chikungunya-uitbraak in Suriname met 1150 besmettingen sinds januari. Het virus verspreidt zich in het land, maar bestrijding is vertraagd door een tekort aan pesticiden. Nieuwe leveringen komen eraan, maar zijn moeilijk te vervoeren. Ziekenhuizen kunnen de patiënten aan vanwege samenwerking. De bevolking wordt gewaarschuwd geen landbouwchemicaliën te gebruiken. De werkgroep vraagt iedereen stilstaand water te verwijderen en beschermende kleding te dragen. Tijdens de herdenking van 25 februari 1980 sprak NDP-ondervoorzitter Ramon Abrahams de president aan om hard op te treden tegen personen die de idealen van die dag beschamen. Wij gaan voor rust in de partij en in het land.
wij de regering onder leiding van Jenny Simons steunen en kritisch begeleiden. Laten wij trotse NDP'ers blijven, weten waar wij vandaan komen en nog meer, nog weten waar wij naartoe gaan. Laten wij voorbeeldig zijn. Laten wij voorbeeldig zijn. In het verlengde hiervan vraag ik president van de Republiek Suriname. Nee, ik roep u op om zonder aanzien des persoon hard op te treden tegen diegenen die het proces en de idealen van 25 februari beschamen. Mag ik het herhalen? President van de Republiek Suriname, ik vraag u. Nee, ik roep u op om zonder aanzien des persoon hard op te treden tegen diegenen die het proces en de idealen van 25 februari beschamen. In zijn emotionele toespraak besprak hij de politieke situatie in Suriname en het belang van de revolutie. Hij verwelkomde de aanwezigen en bedankte president Jennifer Simons en Ashwin Adin voor hun bijdrage. Abrahams noemde het de derde herdenking zonder de overleden leider Desi Bouterse en sprak over de trots op de verkiezingsoverwinning van de NDP. Hij bekritiseerde de bestuurlijke verzwakking en uitdagingen die de regering tegenover zich had. Ondanks interne partijproblemen heeft de NDP de steun van het volk gekregen. Hij waarschuwde voor onwaarheden op sociale media en riep de partijleden op om niet in conflict te raken. Abraham stelde ook dat 25 februari geen vrije dag is en uitte zorgen over de nalatenschap van de revolutie. Hij vroeg de president om streng op te treden tegen degenen die de idealen beschamen en spoorde jongeren aan om betrokken te raken bij de politiek. De Nationale Democratische Partij, NDP, heeft op 25 februari de revolutie herdacht, terwijl partijvoorzitter en president van Suriname, Jennifer Simons, op St. Kitts en Nevis bij de 50ste CARICOM-top was. Haar afwezigheid roept de vraag op of dit een politiek statement is waarbij ze nationale belangen boven partijpolitiek plaatst. In haar toespraak presenteerde Simons Suriname als een katalysator voor regionale vernieuwing en benadrukte ze de voorbereiding van jongeren voor een toekomst met kunstmatige intelligentie en duurzaamheid. Ze stelde dat de opkomende olie- en gassector moet dienen voor nationale ontwikkeling en verduurzaming. Haar focus op de CARICOM-top kan worden gezien als een koerswijziging met prioriteit voor nationale verantwoordelijkheid boven partijtradities. Simons positioneert zichzelf als een moderne leider die de nationale belangen voorop stelt, zelfs ten koste van symbolische partijmomenten. PHP-assembleelid Aziz Gayadin ziet geen probleem met de nieuwe lonen voor de rechterlijke macht, die voortkomen uit de wet geldelijke voorzieningen voor de drie machten, goedgekeurd in 2024. Hij vindt de wet goed, maar zegt dat de uitvoering niet goed is gegaan. De lonen zijn te hoog omdat toelagen aan de bezoldiging zijn gekoppeld, in plaats van aan de basisbezoldiging. We moeten erkennen dat we gezien hebben dat bij langdurige loopbanen, toch, dus dat je uitzonderlijke situaties krijgt, waardoor bezoldiging substantieel echt oplopen. En de vraag is om een herijking, weet je, dat op basis van feiten, cijfers en rechtsstatelijke uitgangspunten wel gedaan wordt. Ik denk dat daarom het wenselijk is dat in plaats van in een polemiek situatie, politiek, dat het wenselijk is, weet je, in gezamenlijk overleg met de
rechterlijke macht, openbaar ministerie, laten we zeggen financiën, binnenlandse zaken, justitie. Weet je, dat we de verhoudingen tussen de basisbezoldiging en de toelage even goed checken, maar ook de systematiek van de periodieken. Ook zouden bijvoorbeeld een mogelijke afvlakking kunnen hebben bij langdurige loopbaan. Ik vind erg jammer dat mensen zich lenen voor dat soort discussies. Terwijl er, laat me zeggen, goede dingen zijn gedaan. Alleen, het kan zijn dat, wat ik zei, dat er geen rekening is gehouden met, laten we zeggen, een aantal uitzonderlijke situaties. Maar daarvoor kunnen we ook oplossingen creëren. En dat net wat ik zei bijvoorbeeld, dat je een situatie... Kijk, we hebben niet zomaar die 5% toen voorgesteld. Het is natuurlijk een gezamenlijk effort. Het is niet alleen die alleen beslissing. Maar een voorstel dat gedaan was met betrekking tot 5% periodieke verhoging, was om expertise te waarderen en te behouden. Nou, ik heb inmiddels al wat gesprekken gevoerd, laat me zeggen, aftastend. Of binnen het parlement dan ook daarbuiten men bereid is om erover te praten. En ik zie enige bereidwilligheid. Hij zegt dat de wet verder kan worden aangepast en dat loonsaanpassingen ook voor andere ambtenaren moeten gelden. Econoom Winston Ramautar Singh bekritiseert het gebrek aan wetsvoorstellen voor correctie van de loonsystematiek en pleit voor een eerlijk betalingssysteem voor alle ambtenaren. Volksvertegenwoordiger Poutini Atompai van de NPS heeft 4 wijzigingswetten ingediend om de geldelijke voorzieningen van de 3 staatsmachten aan te passen. Deze voorstellen worden gesteund door NPS-fractieleider Yerel Pawiro-Reggio en komen in een tijd dat de hoge salarissen en vergoedingen van de staatsfunctionarissen veel kritiek ontvangen. Atompai wil zorgen voor een inkomensplafond waarbij niemand meer kan verdienen dan de president. Het voorstel zorgt ervoor dat de bezoldiging van de president en de vicepresident wordt verhoogd naar 500% van het salaris van een departementsdirecteur. Dit moet een evenwichtige verhouding herstellen in het beloningssysteem en transparantie bieden aan de samenleving. Ook het basissalaris van de president wordt aangepast en bepaalde toelagen worden flink verlaagd. Voor de Nationale Assemblée en ministers worden ook wijzigingen voorgesteld, waaronder pensioenpremies en vergoedingen voor vervoer. De wijziging van de wet rechtspositie rechterlijke macht wordt als gevoelig beschouwd met doel om de salarisstructuur te verduidelijken en ongewenste cumulaties te beperken. De nieuwe wijzigingsvoorstellen moeten het vertrouwen in het systeem herstellen en zijn een reactie op de kritiek op de eerdere wetten.